Het grootste schildpaddenopvangcentrum van Nederland op de Harkema maakt binnen 10 dagen 2 miljoen euro opheljen voor een nijreservaat in Twieselerheide. Zonder dat geld is er geen plek meer voor de opvang van schildpadden. We wonen in Twieselerheide het wilde pad we ondernemen. Daar zijn we eigenlijk al een hele tijd mee bezig. Het is wel zo dat het meeste yield is, maar eigenlijk bij de grote fondsen wij komen met en bij de oerhiet. Alleen wie moet er nou zien laten, maar dat er genoeg draagvlak is. Dus we gaan een donatieactie opzetten, zodat mensen een paar euro doneren kunnen. Dus het gaat echt net om honderden euro's. Als mensen gewoon een donatie doen, dan laten ze eigenlijk een stem jaren van ja, wie staan ik achter de schildpadopvang. Het fonds dat alle hoop op vestigen wie had wittenlitten op dit stuit geen donatie te doen. Op dit moment geen andere optie. Dus we hopen dat Twieselerheide natuurlijk op uw spaart komt en dat misschien daar net hetzelfde concept loslitten wordt. Ja. Dus we moeten nog even afwachten hoe dat gaat. Dus eigenlijk is alle hoop vestigen op Twieselerheide. Wat als het net gebeurt? Ja, als het net gebeurt, dan maken we dus van dit hier gewoon een stapje met de opvang van schildpadden. Dan kunnen we er gewoon absoluut niks meer bij gaan. En dan zullen we in de toekomst zien wat het uiteindelijk oplevert. Neffens van der Wiek worden schildpadden azen verbeen. Werd een soort eigenaars haar bisten afsteen matten. Dit zal leiden tot een grote tasstream van schildpadden. Daarom wordt er al een mooi skof werken aan extra opvangplakken. We kennen hier, we zitten op 4000, we kunnen misschien max 6000 opvangen. Het is een beetje afhankelijk van hoe groot de schildpadden natuurlijk zijn. Liedjes kunnen we natuurlijk meer voor opvangen. Maar ja, die worden ik weer groot. Dus daar zal het echt in misschien wel 50.000 schildpadden wijzen. Dus dan kunnen we eigenlijk in plaats van steeds pleister plakken, dan hebben we gewoon eigenlijk het probleem wat je in Nederland al is. 70 jaar worden schildpadden al in een lot oerlitten. Die worden gewoon in de natuur gedumpt. Binnen een paar jaar versterren ze. Ja, en dan kan je eigenlijk gewoon zeggen van we gaan gewoon een resort. Daar kunnen overbodige schildpadden gewoon daar. En dan, dan had ik geen lijden meer en dan had ik gewoon het probleem opgelost.